1, 2, 3. Welkom in Kouden. Ja, ga maar heel hard draaien. Wat is hier waar? Stop jongen, gek! Dat is de bedoeling hiervan. Ben je niet helemaal misselijk? Nee. TV Friesland, Jopie. Oh, nou. Dat is echt voor boven de 18. U beseft u wel dat u er niet vooruit komt? Nee, ik zeg gewoon dat ik door de geluidsbarrière ga. Hallo? Oké. Oh, schrik me rot. Er komt in één keer een kerel hier met een camera voor de deur staan. Dan sta ik te bellen. Ga weg. Hallo. En dan was alles hartstikke. Hallo? Hallo. Het gaat regenen, maar jullie blijven hier gewoon zitten bier drinken, hè? Ja, wij wel. Ja hoor. Wil je ook een biertje? Hou er zo bij. Wij gaan niet uit de weg voor een aantal spatters hoor. Jacob, laat hem die vis even zien die je gevangen hebt. Ja, dit is een dikket. Jacob of die vis? Ja, beide. Oh, oh, oh. Simmer in Friesland. Wat mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot dealers Hilkema en Haima.